thuis. Ja, beer. Oké. Nou, we staan hier nu op hol 13. Het is een supersmalle hol met bomen aan de zijkant. En wat ik heb gedaan, is ik heb demonstratief mijn driver gepakt. Terwijl dat helemaal niet de club is om te slaan op deze hol. En dat puur om Thijs te misleiden. Het is hier natuurlijk gewoon een zaak om de fairway te vinden. En ik ga hier echt geen driver slaan. Misschien moet je even professional slaan zo meteen. Ja, misschien wel, ja. Mooi boom. Ja. Hey, heb je trouwens wel eens een nunspeet gespeeld, of niet? Ja, ja. En, goede score gemaakt of niet? Lastig, hè? Ik ga even de bal slaan. Oh, sorry dan. Ja, natuurlijk. Ga je gang. Geen probleem. Hey, maar met zo'n sterke grip, dan krijg je die bal nog aardig rechtdoor. Ik heb trouwens voor dit soort slagen een speciale wedge gekocht. Hey David, dat is trouwens de mooiste baan waar je ooit hebt gespeeld. Hey, vind je het trouwens vervelend als ik af en toe wat dingen aan je vraag? Ja, eigenlijk wel. Speel je nou ook tegen zo'n type als Thijs, zonder je af. Ga aan de andere kant van de fairway lopen. Zorg ervoor dat hij niet op je in kan praten. Zorg er gewoon voor dat je eigen spel blijft spelen en in jezelf blijft. Hey, met die ballen speel mijn vriendin ook.